Oh, stop. Nee. Ja. Wij, groep 7 van OBS Stadblok, doen mee aan de Ice Bucket Challenge. We zijn op het idee gekomen, de nieuwsbegrip. En we hebben ook geld geprobeerd te krijgen. En het is 127,05 €. Oké. En dat gaat allemaal naar ALS. En nu gaan we water over ons heen doen. Nou jongens, zet hem op hè. Eén keer.